Goedemorgen, goedemorgen, goedemorgen. Hartelijk welkom bij Bedtime Stories. Vanuit 's-Hertogenbosch, Noord-Brabant. Waar het slecht weer is. Zwaar bewolkt. Ik hoop dat het bij u beter is. Vandaag gaan we het hebben over, is het thema taal. Taal. U zult denken, en ik hoor u ook denken, taal, hoezo? Taal? Ik kan al taal, heb ik al geleerd op school. Alle rijtjes gehad. Aap, noot, mies, wim, zus, jet, teun, vuur, gijs, u mag meedoen. Lam, kees, bok, weide, douche, hok, duif en de laatste, schapen. Ja. Zo werd er vroeger taal geleerd op school met zo'n mooi bord met plaatjes erbij. U spreekt uw taal al, hè? Misschien spreekt u zelfs uw talen al, misschien spreekt u heel veel talen of alleen uw eigen taal, uw moerstaal. Soms gebruikt u waarschijnlijk heel veel taal om iets te zeggen, om iets kleins te zeggen. En soms gebruikt u misschien één klein woordje om iets heel groots te zeggen. Anyway, waarom taal? Daar is iets over geschreven, dat ga ik u voorlezen. Paulien Cornelissen. Mensen denken dat taal is uitgevonden om elkaar beter te begrijpen. De redenering gaat als volgt. In de oertijd konden we nog niet praten. Dat was lastig, want als je iets duidelijk wilde maken, bijvoorbeeld, geef me die speer eens aan, dan moest je dat doen met wilde handgebaren, onder het uitstoten van woeste klanken. Bekijk een kind van anderhalf dat nog net niet kan praten, maar wel op zijn wenken bediend wil worden en je weet hoe frustrerend dat is. Dus mensen gingen praten. Hé, hey, ik zie daar een mammoet. Verdomd als het niet waar is. Ja, je hebt gelijk. Weet je wat ik doe? Ik pak even een speer en ik rol erachteraan. Is goed. Doei doei. Dieren zijn niet in staat tot het voeren van dat soort gesprekjes. Daarom moeten ze veel meer in hun eentje doen. Omdat taal zo ongeveer het enige is waarin wij beter zijn dan dieren, vinden we taal voor het gemak ook meteen heel belangrijk. We kunnen makkelijker samenwerken, elkaar waarschuwen en dingen leren. Daarom vinden wij het beter voor elkaar dan de dieren. Vinden we zelf. Maar dat is natuurlijk betrekkelijk en kakkerlak is in staat een atoomramp te overleven, waardoor hij een voordeel heeft ten opzichte van ons. Alleen omdat een kakkerlak zijn visie op de wereld niet aan ons kenbaar kan maken, zijn visie, bijvoorbeeld door middel van het schrijven van het boek Een atoomramp is zeg maar echt mijn ding, denken wij mensen nog steeds dat wij het beste bezig zijn. Ikzelf ben er inmiddels aan gaan twijfelen. Ik heb namelijk het idee dat taal steeds meer verwarring veroorzaakt dan duidelijkheid brengt. Steeds sinds we kunnen praten hebben we uitgevonden dat je om de hete brei heen kunt draaien, dat je nare dingen op een aardige manier kunt zeggen, dat je kunt slijmen, liegen, goed praten, stinkende wonden maken en die met de mantel der liefde bedekken. Hoe meer ik erop let, hoe meer ik ervan overtuigd raak dat mensen bijna altijd iets anders zeggen dan ze bedoelen. Zelfs een zin als, wil jij nog koffie? Kan van alles betekenen. Wil jij nog koffie? Mooi, ik ook. Dus als jij het even haalt, wil jij nog koffie? Ik vraag het maar, want dan hoeven we het verder niet meer te hebben over die oerzaaie problemen op je werk. Wil je nog koffie? Als je nee zegt, betekent dat dat de sfeer verpest is en ik het op korte termijn ga uitmaken. Het is moeilijk om een volstrekt neutrale uitspraak te bedenken die ook echt heeft plaatsgevonden. Zelf kom ik, na lang nadenken, op iets wat ik vorige week zei. Waar is het zout? Oh, hier. Er was niemand in de kamer, dus misschien dat ik het er daarom zo neutraal uitkreeg. De vraag is natuurlijk, moeten we hier depressief van worden? Dat mensen bijna altijd iets anders zeggen dan dat ze bedoelen. En dat het doel van taal, dingen duidelijk maken,
totaal niet bereikt wordt. Ik vind niet dat je er depressief van moet worden. Maar als je op een regenachtige middag toch denkt, verdomme, niemand begrijpt me. En waarom kan ik niet goed zeggen wat ik wil? En waarom zegt niemand wat hij denkt? Dan is het misschien opbeurend om in ieder geval eens te gaan onderzoeken waar het hem dan in zit dat de taal zo onduidelijk maakt. Waarom gaan van de ene zin je nekharen recht overeind staan en wil je door de andere zin het liefst meteen naakt op tafel gaan dansen? En waarom zijn die zinnen niet voor iedereen hetzelfde? Je zal maar een vriend hebben die zegt, het gaat uiteindelijk toch om een stukje samen zijn. Daar kun je toch niks meer mee? Behalve de mensen die echt zo'n vriend hebben, die kunnen er blijkbaar wel iets mee. Iedereen heeft een eigen taalsmaak. En dat is maar goed ook, anders zouden een stukje samen zijn, jongens, nooit een vriendin krijgen. Wat iemand stom vindt, ligt trouwens niet vast. Je kunt soms iemand tegenkomen die zo leuk is, dat een stomme zin vanzelf ook leuk wordt. Nu vind ik pak een beet een x-aantal keer nog vrij walgelijk, maar je weet maar nooit wie er nog op mijn pad komt. De taal verandert voortdurend en de mens gelukkig ook. Kortom, elke bewering over taal is volstrekt subjectief en je kunt er niets over zeggen. Juist daarom is het zo leuk om er van alles over te zeggen. Toch is het niet de bedoeling om oekases te gaan uitvaardigen over wat wel en wat niet door de beugel kan. Het is net als met kleding. Witte sokken mogen niet, maar toen Michael Jackson ze aantrok, waren ze ineens heel cool. Om maar eens een historisch voorbeeld te noemen. De vergelijking met taal, je moet nooit te veel uitroeptekens gebruiken, tenzij je het zelf heel erg cool vindt en het met overtuiging brengt. Dan kan het weer wel. Je kunt je eigen regels bedenken en die ook weer schenden. Als je er maar genoeg interessant bij kijkt, dan is het goed. Aan de luisteraar of lezer ondertussen de taak om te proberen te begrijpen wat je bedoelt. Taal maakt alles onduidelijk, maar als je heel goed luistert, hoor je wat mensen eigenlijk liever niet willen zeggen wie ze zijn. Dus, taal. Tja, als we teruggaan naar het begin van de taal, dan komen we bijna automatisch uit bij de eerste Nederlandse zin ooit. En die gaat ongeveer zo. De eerste Nederlandse zin die ooit is gevonden, ongeveer 11e eeuw. Hebban olla vogala nestas hagunan hinaze hik en daartoe wat unbidan wi nu. Dit is de eerste zin die in het Nederlands, die lijkt op het Nederlands gevonden is. En dat betekent zoiets als, zijn alle vogels nesten aan het maken, behalve jij en ik? Waar wachten we nog op? Dus het is eigenlijk een liefdesgedicht. Ja, een liefdesgedicht. Waar we het allemaal wel over eens zijn, is... Dus als u nog een keer verliefd bent, dan kunt u dit gedicht kunt u uit uw hoofd leren en aan uw geliefde voordragen. Dat zal zij of hij natuurlijk fantastisch vinden. Dat taal heel moeilijk is, dat staat natuurlijk als een paal boven water. Mensen hebben natuurlijk vaak moeite met taal. En taal is ook vaak heel erg lastig. En een taal die misschien wel heel erg moeilijk is het Nederlands. En dat hoor je vaak van buitenlanders die zeggen, Nederlands leren. Nederlands is ontzettend moeilijke taal met heel veel rare regels. En over die regels gaat dit gedicht. De moeilijke Nederlandse taal. Men spreekt van één lot en verschillende loten. Maar het meervoud van pot is natuurlijk geen poten. Zo zegt men ook altijd één vat en twee vaten. Maar zult u ook zeggen één kat en twee katen? Laatst ging ik vliegen, dus zeg ik vloog. Maar zeg nu bij wiegen beslist niet, ik woog. Want woog is nog altijd afkomstig van wegen, maar is dan ik voog een vervoeging van vegen? Wat hoort er bij zoeken? Jazeker, ik vlocht,
Wel nee, beste mensen, want vlocht komt van vlechten en toch is ik hocht niet afkomstig van hechten. En bij lopen hoort ik liep, maar bij kopen geen kiep. En evenmin zegt men bij slopen ik sliep. Want sliep moet u weten, dat komt weer van slapen, maar fout is natuurlijk, ik riep bij het rapen. Want riep komt van roepen, ik hoop dat u het weet en dat u die kronkels beslist niet vergeet. Dus, kwam ik u roepen, dan zeg ik, ik riep. Nu denkt u, van snoepen, dat wordt dan, ik sniep. Alweer mis, mijn beste, maar u weet beslist dat riet komt van raden. Ik denk dat u het wist. Komt biet dan van baden? Wel, nee, dat wordt boot. En toch vloog na wieden beslist niet, ik woot. Ik gaf hoort bij geven, maar ik laf niet bij leven. Dat is bijna zo dom als ik waf hoort bij weven. Zo zegt men, wij drinken en hebben gedronken, maar echt niet, wij hinken en hebben gehonken. Het is moeilijk, maar weet u, van weten komt wist. Maar hoort u bij vergeten nu logisch vergist? Juist niet, zult u zeggen, dat komt van vergissen. En wat is nu goed, u moet zelf maar beslissen. Hoort bij slaan nu, ik sloeg, ik slig of ik slond? Want bij gaan hoort, ik ging, niet, ik groeg of ik grond. En noemt u een mannetjesrat nu een rater? Dat geldt toch alleen bij een kat en een kater? U ziet, onze taal, beste dames en heren, is, net als ik zei, best moeilijk te leren. En dat is ook zo. Dat is ook zo. De Nederlands, een moeilijke Nederlandse taal. Zo zijn er de afgelopen, weet ik veel hoeveel jaar, natuurlijk ook steeds meer woorden bijgekomen. En ik heb er een paar voor u. Elk jaar wordt er een, het woord van het jaar wordt er bedacht. In 2016 was dat, ik heb ze daar opgeschreven, treitervlogger. Dus dat zijn, weet je wel, die bij de, die telefoon, die met hun telefoontje video's maken bij de politie. Treitervlogger, als er iets op straat gebeurt. 2017, app-ongeluk. Ongeluk maken terwijl je aan het appen bent. 2018, blokkervries. Blokkeervries. 2019, boomer. Dat is iemand die er ouderwetse denkbeelden op nahoudt. Ik heb er nog een paar opgezocht uit de jaren 50. Alles kids. Blitz. Mieters. Mieters is een fijn woord. Die moet eigenlijk weer terugkomen. Okidoki. Asfalt. Asfaltjeugd. Asfaltjeugd. Dat zijn straatjongeren. Bakvismuziek. Romantische muziek. Atoomblondine, dat is een ander woord voor Marilyn Monroe. En jodiumhengst. Weet u wat een jodiumhengst is? Nee? Een jodiumhengst is een verpleger in het leger. Een jodiumhengst. Dan nog beeldbuis, die kent u natuurlijk nog steeds. Die is ook in de jaren 50 bedacht. En het woord epibreren. Kent u het woord epibreren? Nee, epibreren betekent ook niks. U kunt het gebruiken als u een smoesje wil verzinnen. Dan zegt u, ja, ik kan niet vanavond, ik moet nog even epibreren. Dan komt alles goed. Ik heb ook nog een paar zinnen opgezocht. Want daar was ook een wedstrijd voor de mooiste zinnen. De mooiste regel uit een Nederlands lied komt van Laat Me, van Ramses Shaffy. Het gaat om de regel... Ik ken de kroegenkathedralen van Amsterdam tot aan Maastricht. Toch zal ik elke dag verdwalen. Dat houdt de zaak in evenwicht. Dat is mooi, hè? Laat me mijn eigen gang maar gaan. Nog een zin van Leonard Vijver. Met de, trekt hij daarop vervolgens zijn broek naar omlaag. Gaat met die haarige aars van hem boven de chili hangen. En zet hij me daar toch zijn dikke darm open, dat Noach kon fluiten naar de berg Arafat. Hij heeft een prijs gewonnen voor de mooiste zin. En deze zin. Zou deze stad op een andere breedtegraad liggen, in een ander landschap, met een andere stand van de zon? Zonder de ellenlange grijze maanden van regen, mist en grauwheid, niet op deze schrale moerasgrond staan,
in de bodem waarvan de botten liggen van de ontelbare stakkers die hun leven bij de bouw ervan hebben gelaten, maar op een rots, te midden van fraaie, glooiende heuvels, met de zwart inkten silhouetten van olijfbomen en cypressen, dan zou Sint-Petersburg met zijn grande armée van mintgroene, zachtroze, bosbesrode en geel gesausde pleisterwerkgevels Florence met gemak naar de kroon stijgen. Steken. Dat is een mooie. Dat waren de mooiste zinnen. Er zijn natuurlijk ook zinnen die niet zo mooi zijn. Tenminste, volgens sommigen. En ik wil u even meenemen naar het volgende gedicht. Een gedicht uit de jaren 50. En men vond dat gedicht zo lelijk dat er zelfs kamervragen over gesteld werden. Een gedicht uit 1952. Op 22 april 1952 stelde Eerste Kamerlid Willem Karel Wendelaar vragen over een gedicht van Jan Hanlo. De VVD'er vond het gedicht een onaanvaardbare uiting van kunst. Wat Wendelaar vooral stak was dat het in zijn ogen onzinnige gedicht in een door de staat gefinancierd blad was verschenen. En toen heeft hij het gedicht ook voorgedragen in de Kamer. En uiteindelijk zei de minister dat hij daar geen uitspraak over wilde doen, omdat dichters natuurlijk zelf bepalen wat ze schrijven. Maar deze man vond het een afschuwelijk gedicht. Ik ga hem u voorlezen. Het volledige gedicht van Jan Hanlo. Ote. Ote, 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 boe, ote, ote, boe. Oe, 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 ote, ote, ote. Ah, a, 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 ote, a, a, a. Ote, oe, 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 oe. Oe, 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 oe. Ote, ote, ote. Ote, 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 boe. Ote, boe. Hoe boe, hoe boe, hoe boe, hoe boe. Baboe, baboe. Boe, oe, oe. Boe, oe, oe. Da, da, demband, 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 dembrand, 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 dembrand. Doe, de, doe, de, doe, da, da, doe. Da, doe, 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 da, doe, doe. Doe, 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 da, du, da, du. U mag meedoen, hè. Doe, da, doe, da, de, de. De, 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 da, de, de, de. De, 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 kneu, kneu. Kneu, kneu, ote, kneu, eur. Kneu, kneu, ote, kneu, eur. Kneu, ote, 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 ote. Ote, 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 boe. Ote, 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 boe. Ote, ote, boe. Ote, ote, boe. Ik snap die man wel een beetje van die VVD'er. Dat was het beroemde gedicht van Jan Hanlo. Eigenlijk is het een soort bijna muziek. Het is een beetje een drum. Woorden als drumstel. Taal. Taal is natuurlijk ook geschikt om een mooi verhaal te vertellen. En dit verhaal is het verhaal van de Vondeling van Ameland. Op het strand van Ameland was hij als zuigeling aangespoeld, overboord gegooid op een reddingsboei. Gebonden. Hij had zich in de golven als in de baarmoeder gevoeld en schreeuwde tot hij door een jutter werd gevonden. Ameland sprak schande van de jutter, een zonderling die leefde van de wind, die al de raarste dingen had gevonden. Hoe kwam zo
Als hij er daags op uitging om te jutten, moest de vondeling altijd met hem mee. En toen hij na een jaar begon te praten, was zijn eerste woordje zee. Op het strand van Ameland speelde de kleuter jarenlang. De jutter was zijn meester die hem wijze lessen leerde. Hij stond wijdbeens in het zand, was voor de woeste zee niet bang en schreeuwde net zo lang tot de vloed zich keerde. Ameland sprak schande van de kleuter, de vondeling die schreeuwde als de wind. Hoe was het in vredesnaam toch mogelijk dat de zee zich terugtrok voor een kind? Wat hij riep, zou niemand kunnen zeggen. Dat was uit de verte moeilijk te verstaan. En toen ze het de jutter vroegen, zei die: volgens mij, roept hij, ik kom eraan. Ik kom eraan, ik kom eraan. Zee, wind, zon, oceaan. Ik kom eraan. Op het strand van Ameland stond hij als knaap in de avondzon. Hij zei geen woord, begon zich langzaam uit te kleden. Hij stond wijdbeens in het zand, was voor de woeste zee niet bang. Ameland sprak schande van de jongen, die naakte zonderlinge vondeling. Men voelde dat er iets gebeuren ging. En toen begon hij plotseling te schreeuwen, zo hard dat het tot aan de duinen klonk. Nog even zag men hem op het water lopen, tot hij in de diepte zakte en verdronk. Ik kom eraan, ik kom eraan. Zee, wind, zon, oceaan. Ik kom eraan, ik kom eraan, ik kom eraan. Zee, wind, zon, oceaan. Ik kom eraan. Dat was een tekst van Freek de Jonge. Iemand die prachtig kan spelen met taal, natuurlijk. Terug naar de taal. Taal is natuurlijk ook wat u spreekt, Nederlands. Maar misschien hebt u wel een dialect. Dus taal is ook dialect. Er zijn heel veel dialecten. Welk dialect spreekt u? Spreekt u Haags? Of Mozesstad achter de duinen? Misschien komt u wel uit Leiden. Kan je dat niet horen dan? Dat ik uit Leiden kom? Pleur zo een bak friet in je pleurs. Of misschien komt u wel uit Twente. Brommers kikken. Zoepen en op de wieven kroepen. En misschien komt u wel uit Brabant. En over Brabant.
Brabant dit korte gedicht. Een Brabander, daar worden niet, daar bende of daar bende niet. Iedereen praat zo, hè, hier. Daar bende of daar bende niet. Het zit in uw genen en in uw bloed. Het is gemoedelijk en goed. Mijn zachte G, een Brabander kunnen niet worden. Al doet er nog zo goed best. Een Brabander onderscheidt zijn eigen altijd van de rest. Je hoeft het niet te proberen, want je kunt het nergens leren. En je krijgt het nooit onder de knie. Want een Brabander, daar bende of daar bende niet. En zo is het. En niet anders. De dialecten. Maar een andere taal leren, een echte andere taal, dat is natuurlijk weer een heel ander verhaal. En daarover gaat het volgende gedicht. Wat je moet doen als je een andere taal wilt leren. Wat je moet doen als je een andere taal wilt leren. Ik spreek een beetje Noors. Maar roep nou niet wat knap, want ik leer het jou hier ook. In een stap of vier. Veel plezier. Stap 1. De woorden van de Nooren wijken over het algemeen maar weinig af van die uit onze taal. Zo klinken bijvoorbeeld hun V's allemaal als onze W. Dus veel is wil. Piepklein verschil. En bij N, en dat is ons lidwoord een, scheelt het één letter E. Of met, M-E-D, dat betekent met. En je spreekt het uit als mee. Zie je? Zelfde idee. Stap 2. Ik. Ja, dat is even schrikken. Want het Noorse woord voor ik is jij. Wat? Echt waar? Ja, het lijkt raar. Maar het is zoals ik het zeg. Al schrijf je het anders, je schrijft het als jeg. Maar je spreekt het dus uit als jij. Zoals jeg al zei. Dus, stap 3. Nu begint de idioterie. Het Noorse woord voor praten is snakken. Dat klinkt een beetje als smakken. Maar vergeet dat praten is snakken. Weet dat. Stap 4. Even denken. Op welke manier leg ik dit nu weer uit? We gaan het hebben over groente en fruit. Over een slangaugurk, om precies te wezen. Dit Noorse woord laat zich in twee delen lezen. Augurk is augurk. En slangen is slang. En nu snap je misschien allang dat het hier om een komkommer gaat. Je hoeft het alleen maar voor je te zien. Een augurkje in megaformaat. Mooi toch? En als je al deze stappen combineert, heb jij een vreemde taal geleerd. Roep het vandaag nog in Oslo door de straten. Jeg veel snakken met en slangen augurk. Jeg veel snakken met en slangen augurk. En de Nooren krijgen dan vanzelf in de gaten dat jij supergraag met een komkommer wilt praten. Dat is hem. Zo ziet u maar. Een taal leren is een eitje. Is makkie. Een vreemde taal. Nog een bijzondere wereldtaal. U hebt er allemaal wel eens van gehoord. Voetballiaans. Kent u het? Voetballiaans. Daarover gaat dit korte verhaal. Voetballiaans. Voetbaltaal is een vreemde en exotische taal. Laten we het maar voetballiaans noemen. Voetballiaans is interessant omdat de sprekers zich nauwelijks ergens van bewust zijn. Voetballers spreken zonder na te denken over waarom zij dingen zeggen zoals ze ze zeggen. En dat levert voor de amateur taalwetenschapper dus mooie, pure momenten op. Zoals je aan een doof persoon kunt horen dat de menselijke lach eigenlijk heel anders klinkt dan we hem doorgaans horen. Zo kun je aan voetballers horen hoe taal zich had ontwikkeld als we er niet zoveel over hadden nagedacht. Het eerste opvallende kenmerk van het voetballiaans is dat het woord ik niet gebruikt wordt. Het is mogelijk om alles met je en jij uit te drukken. Je wordt opgebeld door Milan en op dat moment ga je het traject in. Let wel, de voetballer heeft het hier over zichzelf.
Vooral populair is de zinsnede: en dan denk je bij jezelf. Een ander veelgebruikt woord is gewoon. Het is gewoon een kwestie van nu doorpakken of je wil gewoon lekker voetballen. Hiermee geven voetballers aan dat in hun hysterische leven de normaliteit, althans in theorie, nog wel hoog in het vaandel staat. Het woord de moet waar mogelijk vervangen worden door die. Dus niet de tegenstander, maar die tegenstander. En elke uitleg begint met het woord kijk. Kijk, je moet gewoon zeggen dat je bij jezelf nadenkt over waar het gat in die verdediging zit. Punt, dat was het. Voetballiaans. U kent het wel, u hoeft de televisie maar aan te zetten, want er wordt voetballiaans gesproken. Als het weer allemaal gaat beginnen, natuurlijk, het voetballen. Ja. En 2 minuten. Met zoveel mogelijk taal. 2 minuten volgepropt met taal. Het gaat over het strand. Waar kan je liggen in het zand totdat je hele lijf verbrandt? Waar kun je zuipen als een beest? Waar vind je vrienden voor een feest? Waar kun je zwemmen als een rat? Waar word je zelfs van binnen nat? Dat is aan de rand van Nederland, dat is aan ons onvolprezen strand. Daar kan je vrijen met je vrouw, wat nergens anders mogen zou. Terwijl je kalm je krantje leest, je handen strelend om haar leest. Dan speel je poker met een vriend totdat hij van ellende griet. Dan springt de randstad uit de band, dat is aan ons onvolprezen strand. Je gaat er op de brommer heen en ligt dan plat op kwart voor één. Dan ga je kijken naar een vrouw die je wel graag versieren zou. Dan krijg je ruzie met haar man die heel toevallig boksen kan. En met je tanden in je hand shop je weer verder over het strand. Dan ga je even naar een tent en als je aangeschoten bent, dan loop je met een vriendenschaar een eindje langs de boulevard. Dan komt er iemand op het idee om te gaan zwemmen in de zee. En gans door kwallen overmand ren je weer terug over het strand. Maar 's middags om 1:15, dan komt het op het van vertier. Dan komt een vriend die auto rijdt, eens kijken voor de aardigheid. Dan ga je even met hem mee een eindje rijden langs de zee. Hij rijdt wel 100 met één hand, hij wuift met ander naar het strand. Dan scheur je zingend langs de straat en vindt het alles prachtig. Gaat je trekt je hals eenvoudig kom, je kijkt naar alle meisjes om. En vaders auto wordt vermoord, vakkundig in een boom geboord. Dan sta je morgen in de krant, hij wordt beroemd op het hele strand. En 's avonds op het stille strand, dan is er weer iets aan de hand. Dan komt er een geweldig feest, zoals er nooit is geweest. Dan wordt het strandvuur opgestookt, waarop men lekker worstjes kookt. En met transistors in de hand trekt heel de troep weer naar het strand. Transistors. De ene komt met flessen wijn, die smaakt verdacht veel naar azijn. De tweede komt met zijn vriendin, die pikt de derde dan weer in. De vierde brengt een zak patat met onderin een daverend gat. Inhoud liever verspreid in het zand van 3/4 kilometer strand. Je danst en vrijt de hele tijd, terwijl je in een broodje bijt. En giet je never in je kop, want anders dronk je paard op. Maar van die lading alcohol geraak je spoedig overvol. Dan loopt de toestand uit de hand en blijf je liggen in het zand. Maar de politie arriveert voor je weer lopen hebt geleerd. Zodat je kruipende ontvlucht achter een cel je never lucht. Dat wordt dan in de mensenruil, die eindigt meestal in de cel. En is men daar eenmaal beland, dan is hij rustig op het strand. Maar 's morgens lig je weer in het zand totdat je hele lijf verbrandt. Dan ga je zuipen als een beest, dan zoek je vrienden voor een feest. Dan ga je zwemmen als een rat, dan word je zelfs al binnen nat. Dat is aan de rand van Nederland, aan ons onvolprezen strand. Aan de rand van Nederland, aan ons onvolprezen strand. Aan de rand van Nederland, aan ons onvolprezen strand. Heel veel woorden. In 2 minuten. Tot slot. Een gedicht. Over wat taal kan doen. Even kijken, waar hebben we hem? Oh, wacht, 139. Reisopdracht. En als je weggaat,
Regen, er dreigt regen. Storm blaast zand over de wegen. Men moet zijn ogen beschermen. Angstige vogels zwermen boven het land. De lucht is zwart. Zeg langzaam, ik hou van regen, ik hou van storm. Ik ben niet bang. Vond ik een mooi gedicht. Ik wens u allemaal een fijne dag. Tot ziens. Maar tot ziens kan ik natuurlijk op heel veel manieren zeggen. Ik heb even uitgezocht op hoeveel. Waar heb ik hem? Tot ziens. Doei. Dag. Houdoe. Ciao. Doeg. Adieu. Toedels. Toedeledoki. Toedeledoe. Toedelpip. Tot kijk. Toedeltjes. Tot gauw. Stukjes. Slukkes. Slukkes. Tot later. Tot weerziens. Tabé. Mooi. Salut. Salut. Aju. Ajuwa. Laters. Later. Joe. Yo. Ik zie je. Hoi je. Hoi. Ajus. Zwaai.